Hoi allemaal en welkom bij een nieuwe video van mij, van Karien van Blondie Beauty Fashion. Mocht je me nog niet kennen, vind je deze video leuk, vergeet dan vooral niet te abonneren en een duimpje omhoog te doen. Goed, laten we beginnen met het slechte nieuws van vandaag is dat ik deze video opnieuw aan het opnemen ben. Ik heb hem 2 weken geleden opgenomen. Ja, er zijn hier werkzaamheden en dat gaat de hele dag door. Eigenlijk zou het nu ook zo weer kunnen gebeuren, maar het was zo erg dat ik dacht dit kan niet. Dus, ik heb een briefje gemaakt, want we zijn inmiddels natuurlijk alweer 2 weken verder in de ontwikkeling. Maar ik wil gewoon eigenlijk vertellen wat ik in die video vertelde. Dat ik wil het liever niet doen, want het is gewoon minder spontaan. Maar aan de andere kant dacht ik, ja, dit kan ook niet. Dus we gaan het gewoon doen. Bear with me. Ik ga vertellen hoe het gaat met Elin en ook een beetje met mij. Maar vooral met Elin. Elin is 5,5 maand oud. Nou ja, eigenlijk is ze dus nu alweer 6 maanden oud. Maar we gaan nu voor de 5,5 maand. En ik wil je gaan vertellen hoe het met haar gaat. Een belangrijke mijlpaal die we hebben behaald is dat ze op haar eigen kamertje slaapt. Vond ik heel dubbel. Ze had op een gegeven moment, ik denk een week of zo, dat ze steeds 's nachts rond een uur of 3, 4 begon te zingen. Wat super gezellig is, maar niet echt heel fijn. En dan echt gewoon een uur, anderhalf uur. Soms hielp dan een fles. Terwijl ze echt, echt bijna nooit nachtvoeding heeft gedaan. Fantastisch. Maar soms hielp dat ook niet. Maar dan was ze gewoon aan het zingen. Ja, dat is gewoon niet zo heel erg fijn. Als je wil slapen, slaap best wel belangrijk is. Dus toen dachten we, ja, wat nu? En toen zijn we eigenlijk begonnen met haar op haar eigen kamertje leggen. Het was ook gewoon een soort van natuurlijk moment of zo. Dus dat hebben we gedaan. En we zijn de 11 uur voeding gaan opplussen met wat rijstbloem. Voor net een beetje extra body. En die combinatie heeft geholpen en sindsdien slaapt ze op haar eigen kamertje. Sinds nog 1 keer heeft ze bij ons geslapen, een paar nachten omdat ze heel verkouden was. Maar eigenlijk gaat het heel goed. Ik vind het wel heel ongezellig. Ik vond het heel leuk dat ze bij ons op de kamer lag. Was een hele gezellige slaapkamergast, zeg maar, want ze snurkte een beetje. Dat vond ik heel gezellig, dat gepruttel. Dus de eerste nachten dacht ik ook echt, nee. Dus ik zei ook na de eerste nacht tegen Sven, ja, ik weet niet, ik vind het gewoon niet zo gezellig of zo. Toen zei ze ook, ja, weet je, we hebben het nu gedaan, laten we nu maar doorpakken. Want hij vond het zelf ook wel, maar ook wel zoiets van, ja, weet je, op een gegeven moment komt een moment, weet je, ze wordt te krap. Of ze wordt te groot voor dat wiegje, het wiegje wordt te krap. Zo'n overgang is meestal rond de 6 maanden. Dus we dachten ook, weet je, laten we het maar gewoon doen. En goed, het gaat eigenlijk prima, ever since. Maar het is wel zo van, end of an era. Kleine meisje voor de groot, dat. Natuurlijk zijn we druk bezig met de hapjes. Een deel maken we zelf, een deel komt uit potjes. En dan hoorde ik laatst van iemand dat daar zulke strenge eisen zijn. Dus eigenlijk nog beter is dan het zelf maken. Nou, ik weet niet of dat zo is, maar in ieder geval wij doen een combinatie van beide. Pastinaak is echt favoriet. Inmiddels wordt een beetje lijpende knuffeltje. Pastinaak is echt favoriet, dat vind ik echt heel lekker. Qua fruit zijn we inmiddels ook een beetje aan begonnen. Vindt ze ook prima. Ze heeft niet echt. Ja, pastinaak vindt ze echt lekker. De rest is ook gewoon prima. Ze is nog wel echt een beetje aan het zoeken van. Oké, het komt in mijn mond. En hoe gaat het proces dan verder? Maar ze heeft nog nooit vies gekeken. Of het echt zo. Dat gedaan helemaal niet. Het is meer gewoon dat ze niet zo goed snapt hoe het werkt. Maar ze vindt het wel prima. Ze krijgt nog steeds om 11 uur de fles. Nou, wat ik net vertelde, we hebben dus opgeplust met wat rijstbloem. Maar heel veel mensen zeggen, ja, waarom zou je dat nou doen? Hè? Om 7 uur fles en dan naar bed en dan gewoon... wij merken dus dat ze dus om 4 uur 's nachts begint te zingen als we die rijstbloem er al niet in zijn. Laat staan dat we die fles niet geven. Wij merken dat Elin is gewoon heel alert, heel snel afgeleid. Dus de fles 's ochtends en 's avonds drinkt ze gewoon het beste. Die van 11 uur gaat er echt... in een nanoseconde in en in een soort half slaap. En dat gaat prima. En ik slaap niet voor 11 uur, dus voor mij is het niet erg. Ik vind het prima om die fles nog even te doen. Het is misschien een kwartiertje extra tijd, want dan verschonen we ook nog een keer de luier. Het is niet echt het werk. Het gaat hartstikke snel en het is niet dat we uren aan het voeden zijn of zo. Dus ik heb zoiets van prima, laten we het vooral lekker zo houden. Want overdag, zeker op de kinderdagverblijf, drinkt ze gewoon niet heel goed en eet ze ook niet heel goed. Ze is gewoon afgeleid. Dus bij het kinderdagverblijf, bij ons op zich gaat het redelijk, maar op het kinderdagverblijf zegt ze, ja, weet je, daar hebben ze zo vaak, ze zijn echt heel lang bezig met die fles geven.
ik merk wel dat wij het gewoon in snelheid moeten doen. Dus het moet gewoon ram erin, klaar. Want anders, is het, als het te lang duurt, dan werkt het niet. Dan is ze afgeleid. Maar goed, ze krijgt nog steeds met 11 uur die fles. Ja, ik vind het allemaal prima. Ik ben wel heel benieuwd naar jullie schema. Want ik merk wel dat we heel erg aan het zoeken zijn. Wat nou een goed schema is. Bijvoorbeeld zeg maar de fles rond 8 uur, half 9 ochtends staat vast. En die van 11 uur. Meestal ook nog eentje rond 7 à 8 uur. Verder zijn we een beetje zoekende. Dus ik ben heel benieuwd wat is jouw eet- en slaapschema van jouw kindje. Wij hebben vaak dat ze tot een uurtje of 8 uur, half 9 slaapt. 'S ochtends is best wel lang. Vind ik heel fijn, want dan heb ik gewoon... Ik moet ondertussen niezen. Sorry, ik moet even niezen, vandaar de traanogen. Maar ja, ik vind het heel fijn, want dan heb ik gewoon echt nog even een momentje ook samen met Niels. Dus ja, die ochtend is eigenlijk gewoon nog ons ding samen. En want Svenny gaat al vrij vroeg de deur uit. Maar dat vind ik dus eigenlijk heel fijn. En nou, tegen de tijd dat zij wakker wordt, mag hij een filmpje kijken. Ga ik haar rustig aankleden, een fles geven en dan gaan we de deur uit. Tenzij hier mijn ouders komen of het mijn dag is natuurlijk. Dat is helder. Nou, meestal gaat ze dan rond een uurtje of 10 wel weer naar bed. En soms slaapt ze al een uurtje, soms 2 uur. Nou ja, dan gaan we gewoon een beetje op een hellend vlak. Dan weet ik het niet meer. Dan is het... Ze krijgt nu nog 5 lessen, dus dat is al best wel veel. Zeker omdat ze geen nachtvoeding heeft. Maar ja, ze heeft het nodig. Ze drinkt ze niet allemaal helemaal op. Maar je merkt wel op een gegeven moment dat ze gewoon gaat huilen omdat ze honger heeft. Dat is sowieso, vind ik, Eden veel makkelijker te lezen dan Niels. Niels was echt... kijk, Eden heeft de eerste 3 maanden gekrijsd. Was totaal niet duidelijk wat er aan de hand was. Ze was gewoon een standje hysterisch. Heel vaak. Dat was bij Niels niet zo. Die had wel krampjes, maar je zag dat het krampjes waren. Maar daarna hadden mensen altijd van... Oh, je hoort heel duidelijk wat voor huiltjes is. Ik heb dat bij Niels echt gehad. Ik dacht, ja, het ligt aan mij of zo. Maar ik weet het gewoon niet. Maar Sven had het ook niet. We konden niet... Van, oh, het is honger, dat hoor ik aan zijn huiltje of zo. Maar bij haar wel. Bij haar merk ik vaak, het is honger, het is moe. Als ze moe is, gaat ze vaak ook gillen. Dan wordt er zo... Dan wordt ze al moe. Of dan is ze eigenlijk al te moe. Ja, maar bij haar vind ik... Ja, ik vind haar best wel nu best wel makkelijk te lezen. Zeker als je vergelijkt met het begin. Maar nee, ik vind haar best wel makkelijk te lezen. Dat vind ik echt heel erg fijn. En dan, ja, speeltjes, want ze is natuurlijk heel erg leuk aan het spelen. Ze vindt het heerlijk om op de rug te liggen, maar ook op haar buik. Ze draait gewoon goed van rug naar buik. Sterker nog, als je op de rug legt, gaat ze meteen naar de buik toe. Alleen dat terugdraaien blijft nog een dingetje. Dat snapt ze gewoon niet. Ze is wel een beetje met haar beentjes bezig, maar ja, dat terugdraaien snapt ze niet meer. Ze heeft het ooit gedaan, maar ze snapt het niet meer. Dus ik vind het altijd leuk om af en toe even haar favoriete speeltjes te laten zien. Dus dat ga ik nu ook weer eventjes doen. Dit soort rammelaars, we hebben er een aantal van, vindt ze heel fijn als ze het heel makkelijk vasthouden. Die ogen kijken eraan, vindt ze top. Dit ding ook, vooral deze ogen, zit ze ook echt... Deze van de Hema volgens mij, een rupsje. Dit vindt ze echt heel fijn. Dit stopt ze in haar mond en hier zit ze naar te kijken. Dit vindt ze prachtig. Deze is gehaakt door mijn schoonmoeder. Mijn schoonmoeder haakt wel meer dingetjes. Maar dit soort dingen vindt ze heel fijn, omdat ze heeft dan die handjes vast. Dus dat vindt ze dan heel praktisch werken. En deze vindt ze ook. En dan pakt ze hem vast. Dan gaat ze keihard op de grond rammen. Oh, de kids komen thuis. Dit wordt een uitdaging. Niels is inmiddels de regisseur. Dus die kijkt even of alles goed gaat. Toch Niels? Ja. Ja. Rechtop zitten. Gaat goed? Ja. Oké. Okay. Rechtop zitten vindt ze heel leuk. Kan ze nog niet. Maar ze probeert het wel. Dus als je haar naar wippertje zet. Gaat ze echt zo helemaal naar voren. En dan blijft ze echt zo helemaal naar voren zitten. Ook hapjes geven we er nu in een stoeltje waar ze gewoon zo'n IKEA stoeltje waar ze gewoon rechtop zit. Uiteraard laten we er niet te lang in zitten. Maar ja, ze wil gewoon graag rechtop zitten. Alleen ze kan het nog niet. Ja, en ze maakt dus heel veel geluidjes. Dat vindt ze heel leuk. Dus ze is echt haar stem aan het verkennen. Net als bijvoorbeeld dat gillen. Maar ook... dan komt moeders ook met Elen binnen. Dat gillen, maar ook door bellen blazen en zo vindt ze ook... Ja, wat is dat nou? Vindt ze ook heel leuk. Oh, wacht even. En ze vindt het ook leuk om mee te zingen. Nou, dit is echt geen... Oh, nee, niet als het niet aankomen, dan gaat het vallen. Kom maar, Helen. Inmiddels is het zo... Laatst was het ook heel grappig. Toen was ik was een vriendinnetje bij mij en ik ging een liedje zingen voor Helen. En toen ging ze echt meezingen. Ik weet niet meer welk liedje het was, maar ze ging dus echt zo meezingen. Dat was echt heel schattig.
daarna is het nooit meer gedaan, maar het was wel een heel leuk moment. Niels is echt een heel lieve grote broer. Hij zorgt heel goed voor zijn zusje. Ja, heel goed voor jou, hè? Ja. Hij is echt, vindt het heel leuk om met hem te spelen, wat natuurlijk niet altijd even goed gaat, want hij snapt soms niet dat iets pijn kan doen. En ze kan ook echt heel hard om hem lachen, dus dan gaat hij bijvoorbeeld verstoppertje spelen en dan gaat hij kiekeboe tegen me zeggen. Nou, dan ligt ze echt helemaal in een scheur en dat vindt ze echt super grappig. En ja, het is echt een heel lief broertje, alleen hij snapt soms niet dat hij iets pijn kan doen of zo. Dan gaat hij bovenop er zitten, ja, dat is niet helemaal handig. En had een eczeemzalf, maar... het bleef toch een beetje droog en ze bleef zichzelf helemaal openkrabben. Dus we hebben een nieuwe zalf gekregen van de dokter, die is echt wel vrij heftig. Dat werkt echt veel beter. Dus nu is het bijna helemaal weg. Dus bijvoorbeeld vanmorgen heb ik het al niet gesmeerd, omdat ik dacht van dat is dan niet nodig. En dan verder smeren we gewoon heel veel met vette crème. We hebben nog wel steeds wandjes bij haar aan 's nachts, want ja, ze krabt zichzelf gewoon echt open. Er zit gewoon echt bloed onder haar nagels en zelfs soms op de wandjes trouwens, zo hard krabt ze. Dan nog eventjes over mij, want zoals je misschien wel weet heb ik rectusdiastase en een navelbreuk. Dus zeg maar, mijn buikspieren zitten niet meer bij elkaar en mijn navel is ook nog gebroken. Niels? Niels? Dus alles is een beetje geruïneerd door mijn twee lieve oogappeltjes. Maar ik heb daar ook echt pijn aan. Dus eigenlijk de klacht die ik had tijdens mijn zwangerschap, voor wie mijn zwangerschapsvideo's niet heeft gezien. Ik had een overbelaste bilspier en had ik echt pijn aan. Echt heel veel pijn. Waardoor ik op een gegeven moment ook niet meer kon tillen. Of vrij snel niet meer kon tillen. Heel veel dingen gewoon niet meer kon doen. En nu begin ik steeds weer meer pijn aan die bil te krijgen. Dus eigenlijk de klachten waar ik toen ook mee begon. Dus ik ben heel bang dat het weer erger wordt. Ben onder behandeling van een fysio. En we hebben heel erg getraind op een andere buikspier. Om te kijken of dat dan genoeg, zeg maar, hou vast Pieter. Maar genoeg corset is om mijn bilspier te ontlasten. Maar het lukt gewoon niet. Dus zij zei, op een gegeven moment probeerde ze mijn zwaarte te belasten en schoot er meteen mee in. Ze zei, dit kan niet. Ik bedoel, je moet hier aan geopereerd worden, want ja, je bent nog hartstikke jong en je kan niet voor de rest van je leven met pijn lopen. Daarbij kan ik dus heel veel sporten en zo niet doen. Dus is dus nodig. Dus ik ben naar de dokter gegaan, vervolgens bij de chirurg. Nou, dat was een vrij heftig verhaal. Zij vertelde dat ik... ongeveer een jaar duurt. Er is een operatie. Heb je ongeveer 3 maanden dat je echt niks mag. En dan na een half jaar mag je ongeveer weer een beetje gaan bewegen. En dan zo mag je dat opbouwen. Maar dat is dus echt wel even een serieus traject. Het is een flinke open wond. Het is zeg maar eigenlijk een buikwandcorrectie plus. Heb ik geen overtollig vet of zo. Maar het is dus wel gewoon een vrij... heftige operatie, omdat ze wel diezelfde snede maken van buitenkant heup tot buitenkant heup. Zeg maar een hele snee, vel omhoog, buikspieren aan elkaar, moe weer dicht. Is niet heel fijn als je het nu misselijk wordt, begrijp ik, werd ik zelf ook. Dus dat is een beetje de stand van zaken en het lullige is dat het waarschijnlijk niet vergoed wordt door de verzekering. Nou gaan we daar natuurlijk nog wel eventjes het over hebben. Ik heb nu een afspraak met de plastisch chirurg om dit ook te bespreken, want het moet dan door de plastisch chirurg gedaan worden. Omdat die zijn gewend om op zo'n manier te werken. Dus zeg maar, de gewone chirurg doet het anders. Dus nou ja, daar heb ik nu afspraak mee. Maar ze zei, reken er maar niet op dat het vergoed wordt, ondanks dat je dus echt een medische reden hebt. En dat is heel raar. En dan zijn de ziekenhuizen, vinden dat ook echt idioot. Maar dat is een beetje hoe het systeem werkt. Maar ja, het moet gebeuren. Dus daarover, snel meer. Ja, dat is eigenlijk een beetje de update. Ik ben heel benieuwd naar het schema van jouw kindje van rond de 5-6 maanden. Of misschien iets ouder, kan ook. Ben ik ook benieuwd naar. Laat het vooral weten. En ik weet dat veel van jullie ook graag juist een DM'tje sturen in plaats van hieronder in de comments. Ik vind het allebei leuk. En hieronder dan liggen andere mensen er ook van. En DM's leer ik alleen van. Maar dat vind ik ook heel fijn. Dus laat me vooral weten. Wat is jouw schema van jouw kindje of kindjes? En ik ben heel benieuwd. Ik hoop dat je de video leuk vond. Heb je trouwens ervaring met zo'n operatie? Laat het me ook vooral eventjes weten. Daar ben ik ook heel, heel, heel benieuwd naar. Dus let me know. En ik zie jullie heel graag snel bij een volgende video. Super bedankt voor het kijken. Doeg!